In Café De Tegel in Lin werd donderdagmiddag een bijzondere wedstrijd georganiseerd. Een pilsje tappen, dat kent lang niet iedereen. Het ziet er misschien gemakkelijk goed, toch is het een hele kunst. De kastelein heeft het natuurlijk in de vingers. Maar Wim is nu eigenlijk de beste beertapper. En waar let ze dan zoal op? Wat maakt een pilsje nu goed getap? De vorm van spelen, de vorm van een deemlaat, de hoogte van de schoenkraag, de vastheid van de schoenkraag, allerlei die dingen. De schoonheid van de dames niet vergeten. Dan ga ik dat dadelijk eens even proberen. Dat is een goede tip, dankjewel. In Café De Tegel in Lin was donderdagmiddag een regionale voorronde van de beertapwedstrijden. Vanmiddag hebben we hier de tapwedstrijd van Linnen en omstreken. Dat betekent dat we op zoek zijn naar de beste tapper van de regio. Dit is een voorronde voor het NK biertappen. Dat vindt plaats op de Horecava, een groot evenement. Ja, het is ontzettend fijn dat ze hier ook in Linnen bezig zijn met de kwaliteit van tapbier. Het is toch een heel belangrijk product voor de horeca. En ook een product wat de nodige aandacht verdient. Ik bedoel, de brouwers besteden veel tijd aan hun product. Techniek staat hoog in het vaandel, dus dat betekent de tapinstallaties zijn in topconditie. En nu moet het nog perfect geserveerd worden aan de consumenten. Respect voor de jury. Ze hebben niet helemaal kijk op zaken natuurlijk. Want we hebben meer gevoel met het product dan ze. Maar desalniettemin, ze moeten objectief proberen te blijven. En ze vallen meer voor de vrouwelijke schoonheden dan voor de kennis van de mannen. Goed, dat is zo vergeven. Maar ik hoop even goed dat we er hier een leuke middag van maken. En dat er in de toekomst toch nog een beetje uitkomt als ze zegt. Nou, daar staan mensen die hebben verstand van zaken. En die staan er vanmiddag ook, maar het werd niet gezien. Wat verwacht ze? Denkt ze dat ze hier met de winst er vandoor kunt komen vandaag? Tuurlijk hoop ik dat, maar het is gewoon een leuke middag. Dat is ook heel belangrijk. Er is nog één probleem. Er werden heel veel pilsjes getapt. En die moeten natuurlijk ook nog even opgedronken worden, toch? Ja, maar dan heb ik ook een probleem. Ik lust geen bier. Maar ze werden uitgedeeld, dus mensen mogen lekker een pilsje drinken. Zelf een hoe drinken dat niet? Nee, dat doe ik niet. Nee. De score tot nu toe, valt het met? Ik heb er nog eigenlijk gar niet op gelet, maar ik denk dat het wel met vult. Hoe stond ik? Derde, hè? Op derde. Nou, dan vult het met, hè. Dan zitten we bij de laatste drie. Dat is die natuurlijk. Ja, dan was ze wel deze vorm vasthouden vanmiddag dan. We doen gewoon ons best. We maken er een leuke middag van. We maken een leuke dag. En we proberen gewoon een kwaliteit te maken. De wedstrijd, het Nederlands kampioenschap, de grote finale, vindt plaats op de Horecava in januari. Dat is een groot evenement en wij verwachten rond de 50 finalisten vanuit het hele land die zich daar gaan meten met elkaar. Daar komt dan de Nederlands kampioen biertap uit. Misschien komt hij dan wel uit Linnen, want hier loopt wel wat talent rond, hè? Hier loopt zeker wat talent op. Ik heb ook wat mensen gezien die ik vaker op de Horecava gezien heb zien rondtappen. Laten we het zo maar zeggen. Dus ja, wie weet gooi je hoge ogen hier. Ja. Ik heb toch liever ook een dame die een beeldpils getapt dan een kerel. Ik kan toch niet alles zeggen was toen nog geen oezender dadelijk of wel. Jongens, het is gezellig hier. Het is leuk en we maken er het van. Ziet er goed uit, Kitty, als laatste tapper